mij een beer moet aan de dag. Mij een maar zal ik jaren vliegen, cadeautjes in een zak. Ja, maar doe je hem best nog maar even? Ik in. Ja, ik neem een koffie. En om adem. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben druk dwaande mij van alles en nog wat. Ik ben vlogs aan het uploaden. Die gaan naar de monteerder staan. Ik ben dwaande mij. Wij gaan een cd opnemen. Maar een aantal versjes die ik maak haar, binnen versjes. Om die nog even textueel te checken. En misschien daar nog compleet erbij of eraan. Dus daar heb ik met dwaande. In een nadeel, ik moet eigenlijk net te bot jongen, dus ik moet het een beetje neurien en in mijn holle jongen, want Joen ging ik tegen met Ilse opnames maken van het Christfestje. En dat maakt mijn stem toch wel broeken, dus ik moet nou een beetje neurien, heel zachtjes jongen. Lastig. En dan hoop ik dat dat wat slaggert. Ik zit nog steeds, ik ga al een strip op, dus ik zal aan het volgende strip pakken. Ik merk wel dat het helpt in het heersen wat, maar nou ja, zet je hem jaren, het is nog net helemaal. Helemaal 100. Het is niet anders. Vitamintjes, glas water. Dus van mij wat ik me wel van nu weer. Dus daar ging ik nog eerst even aan de slag. Alle filmpjes van de Aaron 2 dagen uploaden. Ik check ze vaak nog even een beetje dat de jeugd ik nog wat nieuws filmen had. Dus die load ik uploaden. En versjes krouwen. Dan ik neem je maar even mee uit. Via het net te abonneren en een blauw toenke om hecht te gaan. Hey, dat abonneren is vergeet, hè? Maar het is even een oerzichtje voor wanneer ik wat ongeveer filmen haar. Ik het een beetje bijhouden wanneer het wat ongeveer weer. Want ja, 4 dagen in de week, dan op lijst weet je net meer precies waar je elke dag bedijnen. Dus ik scroll even, maak altijd even een listje en een oorzichtje. Maar wat ik daar, wat we dienen haar. Dat is even wat makkelijker weer waarom heljen, zeg maar. Geen koffie. Geen koffie. Geen koffie. Oké, ja, dat zit. Even zien. Verzenden. Nou, dat is klaar. Dan kan dat voort. En dan ga ik naar de versjes staan. Ja, dus ik maak net de bot jongen, dus ik maak een beetje. Maar word jij er altijd ergens überhaupt op je het? Nee, volgens mij ga ik de coupletjes klaar. Ik zet even terugsturen ter controle. En dan ga ik 1 van de 4 nummers zeg maar echt zo goed als compleet. Dus nou ja. Ik maak nou even mijn stem rusten. Ja? Dus ik doe correct even een hapje eten. En dan zie je ik vanmiddag nog 1 of 2 dranken. Alle goed komt langzaam, wat zei ze dat? Dus ik maak rustig gewoon. Het was dan King You net mijn jongen. Dus ik moet even zien hoe het met mijn stem gaat. En oors dan morgen en morgen nog even. Dat ik elke dag even in je versje doe. Dan verdeel ik het een beetje. Maar deze die ging ik nog even checken op taalfouten. Dus ik zal hem even terug Friesker helpen. Alweer een goede tip trouwens. www.friesker.nl. Daar is die tekst inplantje. En dan kun je nog even checken als het echt alles wel goed had. Want ik rem je aardig, maar ik weet echt net alles jongens. Ja? Dus ik check het echt altijd nog even. Dus dat ging nog even de waan. En dan ging ik even een hapje eten. En krekt even in de rust. Even mijn stem rust, ja. En dan zijn we met je werk zien. En sowieso neem ik je jong mee. Maar Ilse altijd een paar keer voor het opnemen van het Christnummer. Nou, de tekst nog even goed uit te hollen leren van het versje van Joen. Net de bot jongen, dus een beetje in mijn hollen. Maar het gaat dus over de Christiet. Christiet is de mooiste tijd van het jaar. Mij een beem ontdad de nok. Mij een Norwezen, alle jaren blier. Cadeautjes in de zak. Kriesbeem op tuurje, kriespoetsen in het hier. De wille is om het nocht. Het eten zal smijtje. Ian af het hier. De ben die binnen slucht. Sjongen en verhalen rond het vuur. Vreun en familie leidje. Muis al een willemeidje. Nou, dat is eigenlijk een beetje de tekst. En dan komen nog een paar coupletjes en refreintjes weer om. Dus nevens mij had het wel slagje. Dus ik prent hem nog even in mijn holle.
Stil, zonder te jong. En dan zit ik aan zo'n wat jeugd omhinget. Van mij Jerik Zaken, Rolf Jan Boeten Baljen. Dus een bij de mannetje. Hoe denk je het? Ah, man! Waar is je het voor? 6,5. Oeh, je hebt gewoon aardig liek op. Dat weer een liets beetje te heeg, denk ik. Een heel liets beetje. Hoe weet je het, Rolf Jan? Goed. Mooi. Hoe weet je het op school? Ja? Goed in best hier? Ja. Wie Zaken net vervelend? Nee. Gelukkig. Anders moet er even billenkoek. Wie Rolf Jan ik net vervelend Zaken? Beetje. Beetje? Oh, dat is een billenkoek dan. Nee. Ja, dat is een billenkoek. Zakje. Ja, dat is een billenkoek. Zakje. Kijk, lekker een beetje billenkoek dan. Lekker een beetje billenkoek. Ja, nee. Ik wil op goal. Ik wil op goal. Oké. Ik kan bij mijn goal. Bal is onder de... Onder de auto? Ja, een stok. Oeh, maar we hebben ziekje, jongens. Pak een stok. Huh. Bal lijkt onder de auto. Get die. Lukt die. Nou. Ja. Lekker. Nog eens probeer mijn hand. Lekker. Jongen, jongen. Hier is echt heel zacht. Hoe krijg je dat ding er bij, joh? Ja, maar... Je krijgt hem er makkelijk uit. Ja, die staat ook wel heel strak, hè? Ja. Als je krijgt laat je dan nog helemaal leeg. Omdat daarvoor je niet... Nou. Ja, is dit het? Jouw Mima. Ja, die man. Nou, ik ben benieuwd. Het zit echt heel strak vast, hè? Wordt deze wel, hè? Je zit er helemaal strak onder, hè? Dit is warm. Ja, dat is echt vet stier, hè? Nee, net. Ja, moet je nog eens, jongen. Let je nog. Oh, maar de bus aan achter de dat zonder een mic in. Ja. Dit is goed. Ja, ik heb mijn hobby. Ja, ik heb mijn hobby. Ja, Ilas. Ja. Let maar. Ja, doe je hem best nog maar even? Ik in. Je bent er binnen. Nee, daar is Lois van Jaren. Ja, ik neem een koffie. En om adem. Oeh. Ja, pak hem maar. Best het er? Oh. Jara. Wat zes toe, Jara? Zes de bos niet? Dus je kon de basketbalding net vinden, Jara? Nee. Ah, schande. Ah, hier is wel een basketbalding, maar zie, daar leidt er mooi in. Was hem alleen wat moeilijk om er weer uit te krijgen. Slaagt dat? Denk om eigen. Hier is het altijd vet moeilijk. Dan ga ik hier heel even. Tja, nou ga ik meer rond de jaren. Een bal. Wie vind ik oerelbal, jongens? Klasse, jaren. Dat er die nog net mee staat. Heel erg even om te vlaggen. Heel eens even ontvlaggen. Neem ze van mijn moeder even. Mijn nanai. Ja. Hallo Jere. Hallo. Hallo Hildo. Hallo Jere. Hallo. Hallo Hildo. Hey man. Ken wat de Wallo is? Een velje. Verfjen. En wat gist een meidje? Dit zo? En wat gist meidje? Tekening. Een tekening. En Jarelin, wat gist een meidje? Kaartje. Een kaartje. Krieskaartje. Dan ga ik een krieskaartje meidje. Wat een velje. Maar dan wat verder, want verder wordt het wat moeilijk, hè? Moest ik wat zeggen? Ja. Ik ga een kriesbemke. Ja, dat had wel... Dus maar het trede kriesbal dwalen. Komt helemaal clear. Maar ik stuk een krieskaart. Nee. Maar op papier. Op papier, geen krieskaart, tante. Hallo, is best een kast klaar?
Tje. Wauw. Oh, En hoe gaat het met die Jara? Maak je Goed. Dit is de voorkant. Kriesboom. Oh my En dit goodness. is de binnenkant. En Binnenkant deze echt wordt nog. opgekomen, denk ik. Wauw, mooi. Leuk man. Nou, ik ben weer thuis. Ik ben druk bij het eten dwanen. Lekkere broccoli krijgen. Zaak zit even in de chill. Jeske is aan het kleren. Ildo is aan het kleren. Wat hast u daar? Pak hem. Pak hem. Wees boos, Ildo. Hey Jeske. Hey, Jeske. Hi, liefje. Hi. Ja, ik zal even eten maatje en dan ga ik aan mijn Ilse ontpaard en dan gaan we het Christenmoer opnemen. Nou, daar zitten we. We zullen onderwijs en hij woord zijn en daar zijn de opnames. Nou, we zijn er helemaal klaar voor, helemaal in Christsfeer. En nou, we zien nog die stem is weer redelijk waarom, dus dat is een geluk. Ja, maar dat is net zo'n hoedje van mij. Ja, wel jammer. Ja. Ik zit mijn vervraagd. Nou, ik heb wel... weer. Verfrest met Jeske, hier die aan peken. Die moet je maar even varin. Past dat? Pas je kan je wel eens staan. Zo. Zo. Nou. We zijn in de studio. En we zien of er wat leuks van maakt. Ja? Yes. Oké. Nou, ik had je iets. Ik heb niet zo gutters meer. Hoor je jezelf goed? Schiet dat wel handig, hè? Nee, regent iemand. Ha, wat? Jij is die zelf goed. Denk jij helemaal niks? Mij een biermond aan de nok. Mij een waar zal ik jaren vlier. Cadeautjes in een zak. A few moments later. Is al een wille meidje. Christ, dit is de mooiste tijd van dier. Mij een biermond aan de nok. Mij een waar zal ik jaren vlier. Cadeautjes in de zak. Nou. Het noemen stiert erop. We gaan hem nog even echt beluisteren, denk ik. Even in de auto. Ja, ik ben wel tevreden. Wie leuk. Ja, de korkers ook nog al in. Dat gingen we helemaal net in de hollen. Maar alle azen. Oeh. Dus Zeer verbaasd. Dat is superleuk. ja, is superleuk. Dus je hebt het aan vanzelf. Bij de 200ste vlag komt het nummer uit. Dus nog even geduld. En dan kun je hem al je eigen niet vertellen. Prachtig, Christen. Avontuur. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet het blauwtong omheen. En vind het net chillen te downloaden van je tablet als telefoon. En naar je chitsvlog. Hey hoi. Hoi hoi.